Het Blaaskapellenfestival in Beringen houdt op te bestaan. Dit jaar heeft de laatste editie plaatsgevonden. Ook Blaaskapel Die Loestige Vrienden, die het festival organiseerde, heft zichzelf op bij een gebrek aan voldoende leden. Een treurig besluit, een triest besluit. Maar wij zijn niet over één nacht ijs gegaan. Het hing er toch al een poosje, hing het toch wel in de lucht. Dat het binnen niet al te lange termijn zo zou komen. En we hebben na het laatste festival met een aantal mensen en betrokken partijen die daar heel veel verstand van hebben, hebben we dat goed gewikt en gewogen en overwogen. En dat heeft uiteindelijk geleid tot de beslissing die wij gisteren naar buiten hebben gebracht. In de hallen van touringcarbedrijf Gielen vond tientallen jaren lang tijdens het Pinksterweekend het Internationale Blaaskapellenfestival plaats. Veel bekende blaaskapellen kwamen naar Beringen. We hebben toen 2 jaar geleden met het 50-jarig bestaan van het Internationale Blaaskapellenfestival in de hallen van touringcarbedrijf Gielen nog een keer flink uitgepakt. En dat is goed bevallen wat dat betreft, maar ook daar hebben we ook een conclusie getrokken dat 3 dagen blaasmuziek in Beringen met de Pinksterdagen veel te veel is geworden. En toen zijn we al gaan afslanken naar een avond en een dag. En dat hebben we hier de laatste 2 jaren in deze lokaliteit, de Wiekslaag in Beringen, hebben we dat gedaan. Wat heeft doorslag gegeven? De doorslag heeft eigenlijk gegeven een samenloop van omstandigheden. Dat heeft onder andere te maken met, helaas ook met centen. Hè. De sponsors, vele zijn ons trouw gebleven, maar het werd toch van jaar op jaar werd dat minder. En een aantal sponsors hebben gezegd van, we willen ook eens een keer iemand anders sponsoren. Wij sponsoren al jaren enzovoort enzovoort. Dat is 1. Het tweede is de concurrentie met Pinksteren is wat groter geworden hier in de regio. In het verleden was er 1 grote zaak en dat was het Blaaskapellenfestival plus nog de Pinkstermarkt in Panningen. Dat was zo'n beetje in de regio. Maar nu teren er zoveel organisaties met evenementen, met de Pinksterdagen. En je kunt je voorstellen dat zo'n gemeenschap als Beringen ook een keer zegt van, god, wij komen daar al zoveel jaren. We gaan ook eens ergens anders naartoe wat dat betreft. Dus dat is ook een oorzaak van dat er een teruglopende belangstelling was voor het evenement. En dat waren toch een aantal factoren die ons hebben moeten besluiten van, jongens, als wij zo doorgaan, dan zitten wij toch echt aan een dood paard te trekken en kan ons dat financieel de kop gaan kosten. En dat kan ook niet de bedoeling zijn. Blaaskapel Die Loestige Vrienden hoopt het 65-jarig jubileum nog te mogen vieren in het voorjaar van 2016 met een afsluitingsconcert op een nog nader te bepalen datum. Daarna valt de doek voor de Blaaskapel en komt er een einde aan de rijke blaaskapellenhistorie in het dorp. De gemeenschap Beringen verliest een groot evenement wat in het verleden nog groter was wat dat betreft. En dat wordt hier met heel veel teleurstelling wordt dat toch ervaren. Maar ik heb nog niemand gesproken die het ijs en ijskoud op het dak viel. Want ze zagen het al toch wel een klein beetje aankomen dat het toch allemaal een beetje minder werd. Het ging allemaal wat geforceerd en dergelijke. En wat dat betreft is er dat niet koud op het hart gevallen. Dit jaar vindt er nog een eindejaarsconcert plaats. Dat wordt op 19 december opgevoerd.